Hi all, PlanMen TV is in Amerika. En om exacter te zijn, wij staan in Nashville. Nashville is de stad van country en western muziek, maar is ook de stad van Johnny Cash. Maar het is ook de stad van de SWPP, oftewel de Society for Workforce Management Planning Professionals. Jaarlijks komen in het Omni Hotel hier achter mij workforce management professionals bij elkaar om ervaringen te delen en om trends verder te ontdekken. Ik heb al gezien dat er op de gastenlijst deelnemers staan vanuit Europa, vanuit Amerika, vanuit Azië. We zijn erg nieuwsgierig. Veel plezier met dit sfeerverslag. Als kennisleider in de WFM-market zijn we, zoals Mark al eerder vertelde, in Nashville, Tennessee op de beurs. En eigenlijk om ook de trends en ontwikkelingen te delen. Wat eigenlijk grappig is om te zien is dat Amerika, maar ook Canada, Australië, dat eigenlijk alle landen gemiddeld wel hetzelfde als Nederland op één WFM'er op de 70 à 80 agents zitten. Dus dat bevestigt toch weer dat we in Nederland op de goede weg zijn. De kenniskunde in Nederland, ons inziens, loopt toch wel een gedeeltelijk voor op Amerika. Dus dat is iets wat we natuurlijk goed met elkaar bereikt hebben de afgelopen 10 jaren. Wat valt er nog meer op? De WFM'ers echt een carrièrepad aan het maken zijn. De ontwikkelingen, leren, het blijven doorontwikkelen. En als laatste, wat zeer opvallend is dat er eigenlijk over de WFM-systemen eigenlijk een schil wordt gelegd met zaken als het invoeren van beschikbaarheid, het vragen van time off, het ziek melden, het te laat melden, het op de dag zelf extra diensten uitzetten of extra verlof uitzetten. Allemaal via de app, snelle communicatie. En het spreekt gewoon letterlijk vanuit de app met een Verint, met een ICE, met een Teleopti, met een Genesis, met een Aspect, met een Injectio. En ik verwacht dat dat in Nederland ook de komende, dit jaar en volgend jaar een hele grote vlucht gaat nemen. Meer ontwikkelingen in ons verslag later deze week. Todd, why should our viewers go to the SWPP conference in June 2018? Well, it's the Society of Workforce Planning Professionals conference is very, very focused in the workforce planning area, all facets. Forecasting, staffing, scheduling, the real-time management, the reporting and metrics area. And it's very focused 3 days of workforce management. So you get an all-encompassing view of the process, as well as great networking, opportunities to visit with like companies and like size industries, and it's all in one place here in Nashville. Just strolling along here on the SWPP in Nashville, and I coincidentally found Rick, who's Vice President on Genesis. Hey Rick, how are you doing? I'm doing very well, thanks. And what would be the biggest changes over the couple of 2-3 years in workforce management? Well, there's an awful lot that's changing in terms of agent engagement and agent happiness, and getting people to be a little bit more of their own boss, as opposed to having the traditional workforce management set schedules and leave schedules. This is what time you're supposed to work and do not be a minute late, but giving people flexibility around all of that, which of course is something that we see. Well, look who I found here on the SWPP. It's Vicky Harrell. Hey Vicky, how are you? I'm doing well. How are you? I'm fine. I'm very enthused on this year's summit. And I was wondering, why do you organize the SWPP summit every year? This is the place where workforce planners can come to meet with each other, to network, to get education. We found that they didn't have anything before this. We've been doing it for 15 years. Our numbers just keep growing and growing, and it's just people feel like they're alone in this job. They don't feel like there's anybody who understands them in their organization. So they come to a place like SWPP and they find everybody understands what they go through every day. So it's a place for them to come and feel at home and meet new friends and go home with lots of great contacts and great information. Dit was Mark Elschot vanuit Nashville op de SWPP Summit. Nu snel terug weer naar Doorn.